Hallo? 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 Ja, wil ik het nieuws doen? Roel en ik. Roel is er vandaag ook, maar dat zit je niet. Nee. Ja, wil ik het nieuws doen en dat is in 5 minuten laten we een spelje zien. Dus echt 5 minuten. Ik heb een timer gebouwd, het staat rechtsboven, het staat nu op 0. We hebben hem niet gestart. Start het echt gewoon. Ja, daarmee willen we eigenlijk doen dat het zeg maar het meer bekeken kan worden. Want ja, reviews van 3 kwartier dat is ook niks. De laatste van vorige het reden duurde 3 kwartier, dat is wel erg lang om te kijken natuurlijk. En sowieso willen we de reviews wat korter houden. Dus ja, zeg kwartier tot 20 minuten maximaal dan. Mag het gaat aantrekkelijker om te kijken, ja. Ja, dan mag het gaat kijkbaarder. Als dat überhaupt een woord is. Ja, en daarna willen we dan ook zeg maar meer informatie in die reviews zetten. Dus willen we wat meer vertellen over het spel en niet alleen het spel spelen. Zullen we vertellen over die graphics, over de controls, hoe het makkelijk speelt, ja, noem maar op. Dus dat is ook echt meer informatie krijgen over het spel zelf. Ja. Ja, vandaag ga ik dat dus de eerste keer proberen. In 5 minuten het spel te spelen. Zet op de achtergrond staat al aan, dus het spel heet Castle Crashers. Ik heb het laatst gekocht voor €2,50 op Steam, dat was een aanbieding. En ja, dat is best wel een grappig spelke. Het is nu trouwens al de 3e keer dat ik het opneem. Ik had de hele tijd het geluid keihard staan. Ja. Nou, huurt erbij. Ik zal de timer eens even aanzetten. Ja, doe ik gewoon. Reset timer. Oké, dan begin bij 5 minuten 6 seconden. Dan heb ik nog tijd om een filmpje aan te zetten of wat dan ook van tevoren. Ja, gewoon gaan spelen, want ik ga allemaal van de tijd af. Ik speel het trouwens met een Xbox controller. Oeh, in beeld hoor je. Ja, het spel is gemaakt voor op de Xbox. En ja, het ziet er best wel tekenfilmachtig uit. Dus dat is wel grappig. Ik bedoel, dat heeft zijn eigen stijl, zeg maar. Het is handig dat het met de controller gespeeld wordt. Dus ik heb geen idee hoe dat zich speelt met de keyboard namelijk. Dat is best wel gaat op die knoppen opgaan. Ja, ik ben dus de groene redder. Ik kan met het zwaard houden. Ik kan pielen vangen. Wat is even oh! Yes! Ik heb een biers gevonden. Dat brengt me appels. Kent ze met appels doen? Appels, daar kent ze die kristalijn van bier. Ah. Nou, die kent ik. Wacht, ik maak eens wat tapkaart. Ik kan het zien. Kom de route aan. Toen moet het bos. Een puzzel. Ja, echt hè. Zo. Ja, afgemaakt. De eerste zet is een keer geholpen, zo snel. Ja, ik kan dus met het zwaard houden, ik kan hard met dat zwaard houden. En ik kan magie doen. En deze doet echt zo'n groene scheet zo hè. En wie die jongeren weer er krank van. Grappig is dat ze dit met zijn veren kan doen. Kan ze met zijn veren spelen. Dus dat is veer van die redders. Die hebben allemaal een eigen magie ja, spreuk zeg maar. En deze is van de scheet. Zoals dat deze van de schieten. Was. Dus dan kreeg je een soort van, ja, dan bleef die hele tijd een beetje damage krijgen. Dat is best wel grappig. Ik zit even Google. Wat is precies het doel van dit spel? Is het een verovering of zo? Ja, de zoekt net die... de zoekt net die prinses, er zijn 4 prinsessen ontvoerd. Ja, die moesten dus gewoon redden. Eigenlijk ben ik op zoek naar een dinger zodat ik kan varen. Want op een gegeven moment kwam ik bij zo'n schip en zeiden van ja, ik heb 4 dingen nodig zodat we kunnen varen. Zeg maar. Ik ben nog 4 items aan het zoeken zodat we kunnen varen. Ja, de hele kaart ziet er echt goed als een... de wereld ziet er echt goed als een kaart, net als in Super Mario.
kan ze verschillende platformpjes, zeg maar, kan ze een level kiezen. En als die eerste levels nog niet gehaald is, dan kan ze die laatste level ook nog niet spelen, zeg maar. Die puppy kan ook level up gaan. Dat is nog erg veel gas tegen. Dat is even onderschieten. Dat zit niet meer in vandaag. Ja, die puppy kan ook level up gaan dus. Dat wil zeggen dat ze hoe meer vijanden ze afmaakt, hoe meer experience ze krijgt. De krijgt punten van, die kan ze toedelen in of hoe sterker ze is, dus dan is meer damage. Of die vitality, dus hoe sneller dat ze kan spelen boogschieten en hoe sneller dat ze kan lopen. Dus kan ze snel lopen. Of in, ja, ik weet niet precies hoe het heet, maar een andere en dan kan ze die, die heeft zichzelf weggescheten. Met de andere kan ze zichzelf bij, er is er meer levens van. Dus op zich is dat wel handig. Maar op zich ben ik level 7 volgens mij. En ik kan best wel gaan hebben, zeg maar. Maar ja, op een gegeven moment wordt die virus natuurlijk steeds sterker, dus er is steeds meer levels ervan aan. En ik als die allemaal zo opgezet, ik kan ze niet goed aan. Dat is wel een beetje jammer. Werkt zich hartstikke goed met de controls zo, hè. Dat was nog maar een half minuut over. Want binnenkort denk ik eens een keer iets maken dat ze een geluidje horen als de tijd voorbij is. Dan moet ik de hele tijd opletten als de tijd voorbij is. Niet helemaal handig. Die is bijna voorbij, jongens. O jee, o jee. Ja. Ja, ik vind het best een grappig spelke. Ik denk dat ik daar eigenlijk zeker verder speel. Want ik ben wel benieuwd wat ze allemaal kunnen unlocken en of ze nieuwe skills heeft en zo. Die is over, ik kan gewoon stoppen, hè. Dat doe ik gewoon. Omdat het kan. Hè? Omdat het kan. Omdat het kan. Ja. Ik zou zeggen, we willen dus ook meer informatie op Facebook zetten. Dus meer informatie over andere spelletjes, over nieuwe demo's, over nieuwe beta's. Als we weer beta keys over hebben, dan wil ik die best weggeven. Dus ik zou zeggen, like ons op Facebook en dan ja, kan ze zien wat we allemaal posten. Dat doe ik zeker doen. Ja.